Goeiedag iedereen te Hulst op een nieuwe update over de bikepark hier. Dus de bikepark is vlak naast de N290. Dus entree Hulst, maar ook het verbindingspunt voor de grens. Dus op 3 kilometer van dit punt heb je de grensovergang met Kapellebrug. Zo, ik ben hier dus aan de zone. Ja, momenteel is het vakantie, zijn er geen werken. Maar bon, er waren wel nog enkele aanpassingen vorige week. Dus wel nog even interessant om deze locatie te tonen. Meer bepaald hier van het parcours. Kijk, hier is het mooi om te zien op deze beelden. Zo, de bikeparkvoorziening voor 2025. Met ook informatie op het net, mogelijke afwerkingen in 2026. Maar dus wel degelijk al in gebruik vanaf volgend jaar, zoals er staat. Dan ook hier het informatiebord. Ja, deze locatie hier heeft een landbouwweg, landbouwroute. Weinig verkeer. Natuurlijk zit hij met het drukke verkeer vlak ernaast hier van de N290. Ook het lawaai kan hinderlijk zijn. Maar bon, er zijn natuurlijk ook wel rustigere momenten. Ik ga hier nog even mooi deze informatie in beeld brengen. Dus hier de markering dus. Realisatie bikepark. En dan nog even uit de lucht. Dus dit is even een plaatselijke observatievlucht. Momenteel zitten we nog altijd met een lage grondmist. Hij is aan het wegtrekken, maar je ziet dus hier ook te zien op een andere video, de uitleg over die grondmist. Dus opnieuw hier de zone. Ja, en dan de stad Hulst. Ik zeg op amper een kilometer. Daar heb je de Wittebrug woonwijk en dan rechtdoor kom je aan de binnenstad.
Dus daar zie je de Sint-Willibrordus binnenstad Hulst. En dan aan de linkerkant dus de zone even verder van het winkelcentrum. Zo prachtige beelden hier aan de binnenstad. Ook terug de sfeer van ja, de grondmist. Zone van de Havenfortparking. Locatie Kampers, ja, winkelzone kan ik eigenlijk hier al spreken, opnieuw, met de verschillende handelszaken. Locatie van de Scharnier. Ja, mensen die regelmatig komen boodschappen doen, kennen perfect wel deze locatie. Hè? De verschillende supermarkten. Met terug de aansluiting verder van de N290 en dan terug de route op naar de locatie dan van de bikepark. Hier ook nog een, ja, opnieuw die grondmist, hier ook wel duidelijk zichtbaar via deze hoek. En kom ik terug hier aan de N290 locatie bikepark. Geweldig.
Bon, het geluid hier persoonlijk, ja, voor mij persoonlijk stoort het wel. Het is toch wel redelijk veel lawaai van de N209. Natuurlijk op het gebied van wonen hier heb je wel rustig. Het heeft geen hinder. De afstand tussen de baan en de woningen zijn wel ruim. Kan je dus niet spreken van dat er een hinder is. Natuurlijk iedereen persoonlijk wat het geluid betreft. Zo kan ik hier rustig mijn landing inzetten. Prima. Zo beste mensen, tot de volgende keer, tot een nieuwe vlucht.